Het is zomer, de tijd van de aardbeien en in Abzalen zijn ze zoeter dan ooit. Bij de familie De Letter vindt dit weekend de fruitigste aardbeiendagen plaats. We nemen een kijkje tussen de rijen aardbeien en we gaan zien wat dit zoetige fruit toch zo bijzonder maakt. Ik heb Stijn De Letter bij me. Stijn, je bent de zoon van? Ik ben de zoon van Tom en Monique De Letter. Die hebben hier eigenlijk van het ouderlijk varkensbedrijf een aspergekwekerij gemaakt. En ik ben daar mede in werkzaam, samen met mijn broers. Ja. Oh, leuk hè? Hey, jullie organiseren 3 weekenden de fruitigste aardbeiendagen. Wat is nou het idee hierachter? Wij zijn sinds dit jaar, 2025, begonnen met een eigen aardbeienteelt. En wij kregen een berichtje van de fruitigste zachtfruitdagen voorbij. En we dachten, dit is wel een heel leuk moment en een leuke kans om iedereen kennis te maken met onze eigen aardbeien. Omdat het natuurlijk een nieuw product van ons is. Dus we willen echt de mensen en ook onze vaste aspergeklanten laten zien hoe wij aardbeien telen en hoe het allemaal in zijn werk gaat. Ja. Wat kunnen de mensen verwachten die deze weekenden komen? Ze kunnen een huifkarritje verwachten, daar beginnen we eigenlijk mee. En vervolgens krijgen jullie een rondleiding en een uitleg bij het aardbeienveld. Hoe telen wij aardbeien, wat zijn allemaal de werkzaamheden. En ook wat zijn allemaal de werkzaamheden naast het plukken natuurlijk. Want er moet nog veel meer gebeuren dan alleen plukken. Ja. En de aardbeienteelt, daar ben je dus van dit jaar nog maar mee bezig, begrijp ik? Ja. Sinds 2 jaar zijn mijn broer en ik bij het bedrijf gekomen. Mijn broer heeft heel veel interesse in de akkerbouw, die is meer uien en aardappelen gaan telen. En ik had veel meer interesse in de fruitteelt. En sinds dit jaar zijn we dus ook nog aardbeien gaan telen. Okay. Wat vind je nou het mooiste aan dit werk? Ik vind het leuk dat wij eigenlijk wij zien de eindconsument. We leveren onze asperges aan restaurants, onze aardbeien kunnen ze hier in de winkel kopen en aan de supermarkten allemaal lokaal. Dus we zien echt waar gaat ons product naartoe en dat vind ik heel mooi. Ja. Dus dat vind ik eigenlijk het mooiste van ons concept. De mensen, kunnen die deze weekenden ook zelf aardbeien plukken? Van mij mogen ze er wel eentje plukken. Maar in de ochtend gaan we er ook altijd zelf nog even langs. Ja. Dus, maar ze mogen er allemaal eentje plukken van mij. Ja. Wij gaan zo direct met het treintje mee, dan gaan we een rondritje maken. Wat krijgen we zo te zien in grote lijnen? Eigenlijk het rondritje heeft niks met de aardbeien te maken. Dat is echt gewoon een ritje door de polder hier rond ons bedrijf. En daarna ga ik jullie een uitleg geven over de aardbeien. Nou, dat gaan we even zien en dan gaan we jou daarna nog een paar vragen stellen. Dankjewel. Graag gedaan. Stijn, we staan hier bij jullie aardbeien, planten, kassen, hoe je het ook mag noemen. Ja, dit noemen we eigenlijk de regenkapstelling. Het is eigenlijk op hoogte wat de stelling genoemd wordt en wij hebben dan een stuk plastic boven zitten tegen de regen. En vandaar de regenkap. Ja. Zijn er nou ook verschillen in smaken en gebruik van aardbeien? Bijvoorbeeld voor consumptie of dat je ze voor jam maakt? Ja, eigenlijk tussen jam en gewone aardbeien zit eigenlijk niks. Omdat je kiest gewoon het zoetste ras. Nou, we willen het zoetste ras eten en we willen het zoetste ras voor de jam. Dus dat is eigenlijk ongeveer hetzelfde. Wij telen de rassen Sensation en in de zomer El Santa. Sensation, dat is eigenlijk een van de zoetste rassen. Hij is wel heel gevoelig. Vandaar dat we hem ook niet in de zomer kunnen telen. Alleen echt in mei, juni
En juli wordt al redelijk warm voor deze aardbeien. En vervolgens op deze plek hebben we eigenlijk net opnieuw geplant. Hier zijn de eerste sonsations er dus vanaf. Die hebben we net allemaal geplukt. En hier gaan we dus El Santas zetten. En die El Santa is ook een hele zoete aardbei, maar die kan iets beter tegen de zon en de warmte. Het nadeel van El Santa is, die geeft iets sneller een kleintje dan de Sensation. Daarom dat we die niet, want ja, anders zou je zeggen we doen alles El Santa. Daarom dat we die dus alleen in de zomer gebruiken. Dus die zijn eigenlijk net geplant en dan gaan we augustus en september volop van plukken. Wanneer is dan het aardbeiseizoen op zijn hoogtepunt? Ja, wanneer is het echt op zijn hoogste punt? In de kassen heb je altijd aardbeien. In eind mei beginnen echt de buitenteelten ook volop te geven. Dus ik zou zeggen juni is een hele echte aardbeienmaand. En vaak vallen ze dan, net als dat wij nu opnieuw moeten planten, juli een beetje in een gat. En augustus heb je dan nog een keer waar nog een keer alles er volop bij komt. Dus juni en augustus eigenlijk voor ons. Dan hangen daar aan die planten kleine aardbeidjes, maar ik neem aan dan er ook grote aardbeien gekweekt worden. Ja. Of hoe komt dat? Ja, zeker. Bij deze grote planten hebben we eigenlijk net, zitten we op het einde van de pluk. Wat wil zeggen, de plant wordt wat moeier, hij gaat wat kleinere aardbeien geven. Daar gaan we nog 2 weken van plukken eigenlijk. Er zitten ook grote tussen, dus het is zonde om nou al te stoppen. Daar gaan we nog 2 weken van plukken, daarna gaan die er ook af. En dan gaan we hier plukken. Ja, ja. We gaan nu uit de kas, we gaan even naar je winkel kijken. Wat kunnen we daar nog zien? Ja, daar liggen onze aardbeien volop in de vitrine om verkocht te worden. En daar ga ik jullie nu eventjes mee naartoe nemen. Oké, dankjewel. We staan nu in de winkel bij jullie. En wat kunnen de bezoekers hier allemaal kopen en zien? We hebben natuurlijk onze eigen aardbeien en asperges die wij volop verkopen in de seizoenen. Daarnaast verkopen wij eigenlijk ook nog onze eigen aardappelen en uien die we zelf telen. En eigenlijk buiten onze eigen teelt verkopen wij nog verschillende lokale producten, zoals zuivel die hier in de buurt wordt gemaakt en lokale kersen uit Zeeland. Dus wat dat betreft hebben we echt een streekwinkel ook naast alleen de groentewinkel. Ja, want er zijn ook heel veel lokale ondernemers die hier hun producten kunnen brengen en die jullie dan verkopen. Ja, dat klopt helemaal. We werken samen met verschillende bedrijven hier uit de regio en Zeeuws-Vlaanderen. Waarom? Dat doen we echt omdat mensen willen iets lokaals. Nou, dat vinden wij lokaal. Wij hebben ook bijvoorbeeld een kersenteler. Wij leveren in hun winkel asperges en hun kersen bij ons. Dus zo zijn dat wel hele leuke combinaties om te maken. Ja. Nou Stijn, ik wil je hartelijk bedanken voor de uitleg en heel veel succes met alles wat je gaat doen in de toekomst. Heel erg bedankt. Jullie ook bedankt. En graag gedaan. Leuke sfeer hier en natuurlijk heerlijk aardbeien. De fruitigste aardbeiendagen is een feest voor jong en oud. Bij de familie De Letter draait het om meer dan aardbeien. Het is puur plezier van het veld tot op je bord.